mensen, welkom bij mijn YouTube kanaal Steven. Abonneer op mijn kanaal, like deze video, doe zeker een duimpje omhoog, laat een comment achter beneden in de reacties. Alle sociale media linkjes en YouTube kanaal van mensen staan hier beneden in de beschrijving. Ook op mijn vlogkanaal abonneren, Steven's Vlogs, ga ook op Steven Vos Reageert abonneren en op Steven Vos Shorts. En dan gaan we eraan beginnen. Wat we gaan doen is eigenlijk, ik ga mijn K3 CD collectie laten zien. Veel plezier met kijken. Nu ga ik naar achter gaan en ga ik het vanaf daar laten zien. Ja, dus ik heb mijn K3 collectie. Moet ik even denken en zien waar alles zit. Ja, hier. Dus de eerste CD die we hebben is K3 Show Kom Erbij. Tot nu toe is dat mijn favoriete CD geworden, of één van mijn favorieten. Er staan heel leuke liedjes op. En zo. Dan hebben we ik heb dus twee favoriete cd's. Dus de tweede favoriete cd is natuurlijk K3 Droom, als jullie het zien. Ja, zie K3 Dromen. Daar staan ook super leuke liedjes op, zoals Land van de Regenboog, Ratatatika, Tika Tika, Feestje in de Keuken, Mijn Help, Dit is jouw verjaardag, zo'n liedje, Mama, Hea Mama 2.0 en zo. Dan hebben we nog K3 Roller Disco. Dat is niet een van mijn favoriete cd's, maar er staat wel één liedje op dat ik heel leuk vind en dat is Leven de Cowboys. En dan hebben we nog twee andere cd's van K3, alleen nog drie eigenlijk, maar één is gekopieerd, dus daar is geen hoesje van. Dan hebben we hier Ushuaia. Dat is een dubbele cd, want daar zitten natuurlijk twee cd's in. Dat is de enige waar twee cd's om te luisteren. De andere cd's zitten een dvd bij, dus bij de andere cd's. Hier zit K3 Kom Er 20 Jaar Show in. Hier zit Kom Erbij Show in. En dan heb je hier nog de Vlinders Show. En hier zit de K3 Roller Disco Club in de cd van Dans van de Farao. Deze vind ik de minst leuke cd, maar ik vond ze zijn wel leuk liedjes, maar de minst, ik vind die minder leuk dan die andere liedjes. Dankjewel voor het kijken, hopelijk vonden jullie de video een beetje leuk. Laat het dan zeker weten in de comments en tot de volgende keer.